Bent u op zoek naar een inspirerende eventlocatie? Dan bent u bij de Maaspoort Theater en Events aan het juiste adres. Graag geef ik u alvast een sneak preview van onze locatie. Bent u benieuwd wat de mogelijkheden nog meer zijn? Meld u dan nu aan voor de Open Locatiedag op donderdag 11 maart. Graag tot dan!